أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Na het reciteren van de tashahhud, ta'awuz en suratul Fatiha verklaarde Hazrat Khalifatul Masih al-Khamis ayyadahullah ta'ala bin Nasr al-Aziz: Alle lof is aan Allah, aangezien de Jalsa Salana van de Britse Jamaat na een onderbreking van 2 jaar begon en de 3 dagen die het van zijn spirituele atmosfeer brengt, kwamen afgelopen zondag tot zijn einde. Vanwege de COVID-19-pandemie kon de Jalsa in 2020 niet gehouden worden en het organisatiecomité van de Jalsa dacht dat aangezien de omstandigheden min of meer hetzelfde zijn, er dit jaar misschien ook geen Jalsa gehouden zal worden. Vanwege deze veronderstelling besteden ze niet alle aandacht aan de voorbereiding ervan, die ik ook al in de vorige vrijdagpreek vermeldde. Niettemin, toen hen werd meegedeeld dat de Jalsa inshallah zal plaatsvinden, begonnen zij met hun voorbereidingen, maar ik had nog steeds het gevoel dat zij dit niet met volle overtuiging deden. Ik was bezorgd dat als de organisatoren zo ontspannen bleven, de werkers misschien ook zo'n houding zouden nemen. Maar tegelijkertijd had ik het vertrouwen dat Allah de Almachtige inshallah betere voorzieningen zal treffen voor zowel de voorbereiding als de werkers. Vandaar dat ik op een keer heel streng tegen het organisatiecomité zei dat als zij halfslachtig bleven werken en twijfelden of de Jalsa wel of niet door zou gaan en er weinig hoop op hadden, ik een nieuw organisatiecomité zou benoemen. Deze woorden van mij brachten hen in beweging en daarna begon het werk op een zeer snelle manier uitgevoerd te worden, ook al begon het werk te laat. Maar de vrijwilligers die onder hen werken en in feite de echte werkkrachten zijn en de mankracht leveren, leken al van tevoren met spanning te wachten en kwamen onmiddellijk uit alle verschillende gebieden om te helpen met de voorbereiding van de Jalsa. Er was een lange rij van dienstdoende werkers bereid om te helpen tijdens de dagen van de Jalsa. Omdat de Jalsa echter op een veel kleinere schaal gehouden zou worden, was het erg moeilijk om hen te selecteren. In ieder geval moesten zowel de mannen als de vrouwen hiervoor een selectie maken. De Lajna selecteerde misschien maar een vijfde van haar dienstdoende werkers
en de mannen verminderden dat met misschien een derde. पांचवा हिस्सा अपने कारकुनात का Degenen die niet voor de dienst werden geselecteerd, waren teleurgesteld, omdat zij niet in staat waren om te dienen. Daarom zou ik tegen al die mannen, vrouwen, jongens en meisjes en kinderen willen zeggen, zoals zij eerder met plichten zouden worden toegewezen, dat Allah de Almachtige iemand beloont voor zijn intenties. लड़कियों और बच्चों को ये कहना चाहता हूँ कि बच्चों की भी ड्यूटियाँ लगती थी कि अल्लाह ताला Jullie intentie om de gasten van de beloofde Messias ﷺ te dienen is vervuld. En ook al hebben jullie niet de gelegenheid gehad om te dienen, maar Allah de Almachtige zal jullie de beloning ervan niet ontnemen vanwege jullie intenties. और वो बावजूद आपको मौका नहीं मिल सका लेकिन अल्लाह ताला आपकी नीयत की वजह से आपको अजर से महरूम नहीं Ik bid dat Allah de Almachtige iedereen de meest voortreffelijke beloning mogen schenken voor hun passie om te dienen. सबको इस खिदमत के जज्बे का बेहतरीन अजर अता फरमाए दूसरे Ook, zoals het mijn gewoonte is, dat ik in de vrijdagpreek na de Jalsa Salana spreek ik mijn dank uit aan de vrijwilligers die in de verschillende afdelingen hebben gediend. जो मुख्तलिफ शोबाजात में काम कर रहे थे या कर रहे होते हैं Mensen van over de hele wereld schrijven mij ook en drukken hun dankbaarheid uit aan de vrijwilligers. से लिखने वाले भी इन रज़ाकारों का शुक्रिया अदा कर रहे हैं Welke taak ze ook toegewezen kregen, ze streefden ernaar om die volledig recht te doen. बारिश की वजह से पार्किंग से कारें निकालना भी एक बड़ा मसला हो गया था एक वक्त Door de regen was er op een bepaald moment een groot probleem om de auto's van de parkeerplaats te halen en de vrijwilligers werkten op een buitengewone manier en tilden de auto's praktisch uit de modder. Vrijwilligers die op de andere afdelingen dienden, hielpen hen ook wanneer ze pauze hadden van hun taken. Sommigen van hen schreven mij dat zij ook meehielpen. Later, bij de beoordeling van de staat van de parking, werden regelingen getroffen om elders te parkeren, maar in elk geval was het de eerste dag en een deel van de tweede dag een enorme uitdaging om de auto's eruit te krijgen. Deze uitdaging werd vastgelegd door de lens van de camera en werd ook via MTA aan de wereld getoond. Ahmadis en niet-Ahmadis over de hele wereld, die getuigen waren van deze taferelen, uitten op deze manier hun grote verbazing. In feite zeiden de niet-Ahmadis en niet-moslims, toen zij getuigen waren van dit tafereel, dat het ongelooflijk was om in deze tijd getuige te zijn van zo'n scène. Of iemand nu een officier was of een werker. Ze zaten allemaal onder de modder om de auto's uit de modder te halen. Dit zijn de mensen die werken als djinn en die aan de jamaat van de beloofde Messias ﷺ zijn toegekend door Allah de Almachtige. Zo zijn er ook verschillende andere afdelingen, de afdeling hygiëne, het serveren van voedsel, het bereiden van eten, het bereiden van de roties. Dan is een van de belangrijkste taken voor de Jalsa het opzetten van de tenten, het aanleggen van de paden enzovoort. En er zijn verschillende andere voorbereidende taken voor de voorbereidingen van de Jalsa. En om daarbij te helpen zouden de vrijwilligers wekelijks komen. Nu, voor de afsluiting, zijn er velen die hun dagen als vrijwilliger hiervoor inzetten. Zo zijn er verschillende afdelingen bij betrokken en mensen van over de hele wereld die op MTA en de livestream keken, waren enorm onder de indruk bij het zien van deze taken die werden uitgevoerd. Ook de gasten die aanwezig waren, waren vervuld van emoties van dankbaarheid. De verschillende scènes die MTA vertoonde en
de verschillende programma's die werden voorbereid om de verschillende aspecten te laten zien, werden met grote inzet geproduceerd en MTA deed hier volledig recht aan. Ze hebben niet alleen de Jalsa aan de wereld laten zien, maar ook aan ons in de Jalsagah en aan de rest van de wereld verslag gedaan van de scènes in verschillende landen waar mensen bijeengekomen waren om de Jalsa te bekijken. Het verloop van de Jalsa, het werk van de vrijwilligers voor en tijdens de Jalsa en ook de verschillende educatieve en terbiyati toespraken die in de Jalsagah werden gehouden, werden door MTA op zo'n manier getoond dat de Ahmadis en niet-Ahmadis over de hele wereld zowel verbaasd als dankbaar zijn dat ze deze scènes hebben mogen aanschouwen. Het had een tafereel uitgebeeld waarin mensen van verschillende landen en naties onder één dak waren samengekomen. Daarom wil ik al die vrijwilligers bedanken, zowel de mannen als de vrouwen, die ondanks de moeilijke omstandigheden en voor wie deze aankondiging in zekere zin nogal onverwacht was, en ondanks de uitdagingen die het weer met zich meebracht, onbaatzuchtig hebben gewerkt en volledig recht deden aan hun plichten. Ik wil hen ook bedanken namens al degenen die de Jalsa van over de hele wereld hebben gevolgd en mij hebben geschreven en hun dankbaarheid hebben betuigd. Aanvankelijk dacht ik dat ik na het uitspreken van mijn dank aan de vrijwilligers verder zou gaan met het gewone onderwerp van mijn preken, maar ik ontvang zoveel verslagen en brieven, waarin Ahmadis en niet-Ahmadis van over de hele wereld hun buitengewone emoties hebben geuit over de impact die de Jalsa op hen heeft gehad en de positieve resultaten die het heeft teweeggebracht na het bekijken van de Jalsa. Daarom heb ik besloten om, net als voorgaande jaren, in de preek van vandaag enkele van die gevoelens en zegeningen te vermelden. Het is niet mogelijk om ze allemaal te vermelden, maar ik heb er enkele als voorbeeld uitgekozen. De Jalsa Salana van dit jaar, die onder zeer unieke omstandigheden werd gehouden, heeft de deuren geopend van Allah de Almachtige's genade, dat men blijft buigen voor Allah de Almachtige in dankbaarheid. Allah de Almachtige schenkt zijn genade op zoveel manieren, ondanks de huidige omstandigheden. Eén aspect dat ontbrak en dat over het algemeen door iedereen is genoemd, is dat we dit jaar de internationale Beit-ceremonie niet konden houden, waar men reikhalzend naar uitkeek. In de huidige omstandigheden was het echter moeilijk om de Beit te organiseren en er was geen andere keuze. Ik zal nu kort enkele van deze verslagen en de gevoelens van de mensen vermelden. Dit jaar namen de Jamaats voor het eerst deel aan de Jalsa via de livestreaming. Met andere woorden, de mensen zaten in hun eigen omgeving naar de Jalsa te luisteren en waren in de Jalsagah op het scherm te zien. Er waren 5 locaties in het Verenigd Koninkrijk waar deze regelingen waren getroffen en waar mensen samen zaten om te kijken. Ondanks het tijdverschil van vele uren waren leden samengekomen om de Jalsa te bekijken in verschillende landen, waaronder Australië, Indonesië, Guatemala, Bangladesh enzovoort. Naast het Verenigd Koninkrijk namen leden deel aan de Jalsa via de livestreaming vanuit 37 verschillende locaties in 22 landen. Dit jaar was er voor het eerst livestreaming van de vrouwenkant en de vrouwen uit verschillende landen hebben hun blijdschap geuit. Volgens een schatting werd de vrouwensessie en het programma met hun toespraken bekeken en gehoord door ongeveer 30 tot 35.000 vrouwen. Tot de landen die deelnamen behoorden de VS, Canada en Guatemala
en de mensen waren bijeengekomen in talrijke centra in elk land. Ook in Guyana, Australië, Indonesië, Bangladesh, Mauritius, Kababir, India, Burkina Faso, Ghana, Nigeria, Gambia, Tanzania, Frankrijk, Zwitserland, Duitsland, Zweden, België, Finland, Nederland en diverse andere landen. Een niet-Ahmadi-vriend in Niger, Issa Sahib, kwam op alle 3 dagen naar het missiehuis om naar mijn toespraken te luisteren. Hij zegt: voordien had ik gehoord dat de Ahmadiyya Jamaat tegen de islam is en dat ze een tv in de moskee hadden, wat niet toegestaan was. Echter, na het zien van de Jalsa realiseerde ik me dat als de hele moslimwereld verenigd zou zijn, net zoals Ahmadiyyat verenigd is en de boodschap van de islam zou overbrengen zoals zij, dan zouden de moslims zo machtig worden dat geen macht ter wereld er tegen zou kunnen spreken. De eenheid en verbondenheid van de Ahmadiyya gemeenschap, waarvan ik getuige ben geweest op de Jalsa, is een bewijs van haar waarheidsgetrouwheid. In Zambia keken behalve de Ahmadi-leden en de nieuwe bekeerlingen ook enkele niet-Ahmadis naar de Jalsa en in een gebied hadden zich 35 niet-Ahmadi-gasten verzameld om te kijken. Een christelijke leraar zei na het bijwonen van de Jalsa: ik heb enorm genoten van het kijken naar de Jalsa. Ik heb veel geleerd over de leer van de islam. Hij zei verder: gebaseerd op mijn kennis en begrip heb ik nu geleerd dat de islam de enige ware godsdienst is en dat er geen andere godsdienst in de wereld is die de behoeftigen helpt. Ik heb de gelegenheid gehad om veel te leren. De verantwoordelijke missionaris van Gabon schrijft: een niet-moslim politieagent kwam samen met zijn vrouw naar het missiehuis om het verloop van de Jalsa te bekijken. Voordien toonde hij nooit veel belangstelling voor de Jamaat, maar nadat hij het verhaal had gehoord over de aanvaarding van Ahmadiyyat van een nieuwe bekeerling uit Libanon, informeerde hij na de Jalsa hoe hij naar MTA kon kijken. Daarop werd hem meegedeeld dat hij MTA ook via YouTube kon kijken. Hij haalde onmiddellijk zijn telefoon uit zijn zak en opende het Franse kanaal van MTA op YouTube en begon de Jalsa te kijken. Hij zei toen dat hij via dit kanaal meer te weten zal komen over de Ahmadiyya-gemeenschap. Een niet-Ahmadi-vriend uit Nigeria luisterde naar de handelingen van de Jalsa en verklaarde na afloop: na de verrichtingen van deze Jalsa ben ik ervan overtuigd dat als er een ware secte in deze wereld is, het de Ahmadiyya-gemeenschap is en dat ik me zeer binnenkort bij hen zal aansluiten. Een andere niet-Ahmadi-vriend zei over de Jalsa: inderdaad, dit is een gemeenschap van de waarachtigen en een gemeenschap van gelovigen. Ik zag dat ondanks de hevige regen de vrijwilligers druk bezig waren met het uitvoeren van hun taken en het bieden van comfort aan de gasten. Hij verklaarde ook dat hij zeer onder de indruk was van mijn toespraak aan de vrouwen. De verantwoordelijke missionaris van Japan schrijft dat een niet-Ahmadi-Japanse vriend die behoort tot Hiroshima, Mishima Osamu Sahib. Toen ik Japan bezocht en naar Hiroshima reisde, was hij daar en ontving hij ons ook. Hij woonde ook de vredesconferentie bij in 2017. Hij verklaarde: ik kijk momenteel naar de Jalsa en heb zojuist de vrijdagpreek van 6 augustus bekeken. Toen ik dit bekeek, werd ik herinnerd aan de dienst die de Jamaat in Japan heeft bewezen en hoe de tweede khalifa van de gemeenschap, Hazrat Khalifatul Masih II, zich in zijn vrijdagpreek van 10 augustus 1945 uitsprak tegen de vernietiging van Hiroshima door de atoombom. Dit was een van de allereerste stemmen die zich uitspraken ten gunste van Hiroshima. Daarna heeft de huidige khalifa Hiroshima bezocht en zijn boodschap van vrede en harmonie is van grote betekenis voor mij. Vandaag, terwijl ik naar MTA kijk op Hiroshima-dag, is het ten eerste mijn wens
dat net als MTA Afrika, MTA Japan ook heel snel opgericht wordt. En ten tweede, na het aanschouwen van de sfeer van de Jalsa en de mensen die van over de hele wereld samenkomen, blijft het idee zich vestigen in mijn hart dat de Jamaat een zeer belangrijke rol heeft in het verenigen van de wereld op één platform en het vestigen van vrede en harmonie in de wereld. Een niet-Ahmadi-leraar uit Lusaka, Zambia zegt: vandaag heb ik iets geleerd van uw khalifa, namelijk dat vrouwen in de islam het volledige recht hebben om hun mening te uiten en dat de islam vrouwen het recht geeft om hun levenspartner in het huwelijk te kiezen. In sommige culturen worden mensen echter tot een huwelijk gedwongen en worden de rechten van mensen over het hoofd gezien. Vervolgens zei hij dat de islam de enige godsdienst is die de nadruk heeft gelegd op de rechten van vrouwen. Hij zegt: als de islam toestaat dat een man meer dan 1 keer trouwt, benadrukt het tegelijkertijd dat de man de gelijkheid moet handhaven en dat als iemand geen rechtvaardigheid kan handhaven, hij er maar met 1 moet trouwen. Dit is een prachtige islamitische leer en alleen Ahmadiyyat handhaaft deze leer. Dan zegt Maman Ghali Sahib, een niet-Ahmadi vriend uit de regio Tassawa in Niger: ik heb voor het eerst deelgenomen en ben erg onder de indruk. Als andere moslimsecten dit voorbeeld zouden volgen, dan zouden moslims over de hele wereld enorme vooruitgang boeken. Usama Sahib, een niet-Ahmadi-ingenieur uit Niger, zegt: wat de meeste indruk op mij maakte, was dat er vertegenwoordigers waren van verschillende landen en ondanks de verschillen in taal en cultuur en ondanks de dodelijke uitbraak van het coronavirus, was het niveau van gehoorzaamheid en perfecte organisatie een lust voor het oog. De Mir Sahib van Niger zegt dat Mariam Sahiba, een niet-Ahmadi gast, zegt: toen ik luisterde naar de toespraken van de imam van de Ahmadiyya-gemeenschap, leerde ik vandaag over de ware rechten en verantwoordelijkheden van de vrouw. Anders zijn de verzengende omstandigheden waarin de vrouwen in Afrika leven van die aard dat mensen in de ontwikkelde wereld ze niet zouden kunnen begrijpen. Jullie woorden zijn in overeenstemming met jullie daden. Zij schrijft: als de daden en woorden van de Ahmadis in harmonie zijn, dan is er niemand beter dan jullie. Elke Ahmadi moet er dus voor zorgen dat zij deze leer thuis navolgen. Dit is niet alleen voor toespraken, het is eerder opdat de ware leer van de islam, die een positief effect op de mensen heeft gehad, kan blijven bestaan. Ook Farid Musa, een niet-Ahmadi-heer uit Niger, prees de Lajna-toespraak. Vervolgens zegt Mariam Ilyas Sahiba, een niet-Ahmadi-vrouw: nadat ik over de rechten van vrouwen en de ware leer van de islam heb geleerd, voel ik me trots dat ik een vrouw ben. Als de mensen dit maar zouden begrijpen, zou de wereld als een paradijs worden. Nafisa Atmoes, een niet-Ahmadi-vrouw uit Niger, zegt: ik heb voor het eerst geluisterd naar een toespraak van de imam van de Ahmadiyya-gemeenschap. Het is mij duidelijk geworden dat het respect en de eer die onze meester, de heilige profeet, vrede zij met hem, aan vrouwen heeft gegeven, als er iemand is die dit vandaag de dag in de wereld vervult, dan is het de Ahmadiyya-gemeenschap. Ik zou dus willen herhalen dat iedere Ahmadi-man hierover moet nadenken en dat zij ervoor moeten zorgen dat hun gedrag thuis goed is. Bedrieg de wereld niet. Amir Sahib Niger schrijft dat een niet-Ahmadi Al-Haj Hussein Sahib zakenman van beroep is en door zijn werk nogal druk is. Toen hij echter werd uitgenodigd om de Jalsa bij te wonen, nam hij de uitnodiging aan. Na de Jalsa zei deze persoon: ik woonde uw Jalsa bij als een formaliteit, omdat ik dacht dat dit een wereldse evenement zou zijn. Toen ik echter naar de Jalsa begon te luisteren, besloot ik dat ik alle 3 de dagen zou bijwonen. Wat me het meest raakte was de sfeer van de Jalsa. Toen ik de vrijwilligers aan het werk zag, leek het alsof hun harten gevuld zijn met een bepaalde passie die hen moed geeft. Anders had dit niet door een werelds persoon uitgevoerd kunnen worden. De verantwoordelijke missionaris van Guinea-Conakry zegt dat de lokale missionaris van de Kenia-regio zegt dat zij de plaatselijke burgemeester hebben uitgenodigd. Hij zei dat hij onwel was, maar dat zijn zoon aanwezig zal zijn. Toen hij aanwezig was, stond mijn toespraak tot de vrouwen op het punt om te beginnen. Er is een groot tekort aan elektriciteit en ze maken momenteel het regenseizoen door.
en als de elektriciteit uitvalt, valt deze enkele uren uit. Hij zegt dat toen het programma op het punt stond te beginnen, de stroom uitviel. De gast was ook aangekomen en er was geen generator. De missionaris zei dat ze baden. O Allah de Almachtige, voor de waarheid van de Jamaat, toon ons vandaag een wonder en herstel de elektriciteit. Hij zegt dat ze vurig smeekte. Ik was nog niet op het podium aangekomen om mijn toespraak te houden toen de elektriciteit hersteld was. Hij zegt dat Allah de Almachtige luisterde naar de gebeden van deze nederige dienaren van de Messias van de tijd en een teken manifesteerde voor de waarheid van de beloofde Messias en de islam, wat ook een grote impact had op hun gast. Verbazingswekkend genoeg, zodra de toespraak eindigde, viel de elektriciteit weer uit. De gast zei ook dat hij nog nooit zo'n uitgebreide toespraak had gehoord en dat alles wat de moslims tegen de Jamaat hebben gepropageerd vals was. Een muallim in Kameroen zegt dat het dorpshoofd van een dorp in de buurt van het noordelijke gebied van Marwa al-Haji Usman, die een niet-Ahmadi is, het verloop van de Jalsa op MTA Afrika heeft gevolgd. Naar aanleiding hiervan zei hij: sinds onze kindertijd hebben we gehoord dat wanneer de imam Mahdi verschijnt, de hele wereld hem zal zien. Als ik vandaag naar de Jalsa kijk, ben ik ervan overtuigd dat deze Jamaat werkelijk de Jamaat van de imam Mahdi is, die de hele wereld op dit moment kan zien. Mensen uit verschillende landen namen via MTA deel aan de Jalsa en zagen en luisterden naar de imam van de Ahmadiyya Jamaat. Vandaag ben ik er getuige van geweest dat de woorden van de profeet van God zijn vervuld. Met betrekking tot de bei'ats door de Jalsa schrijft Amir Sahib Mali dat een leraar uit de stad Kita Umar Bari Sahib belde en zei: hoewel ik geen Ahmadi ben, maar ik en mijn hele familie luisterden met groot enthousiasme naar de handelingen van de Jalsa. In het bijzonder toen verschillende slogans werden aangeheven tijdens de toespraak van de Khalifa van de tijd, raakten wij alle familieleden gepassioneerd en wij herhaalden ook deze slogans. Umar Bari Sahib verklaarde verder dat hij binnenkort samen met zijn familie naar de Ahmadiyya missiehuis zal komen en zich bij de Ahmadiyya Jamaat zal aansluiten. De verantwoordelijke missionaris in Kameroen zegt dat een hoofdimam in Kameroen, Douala Farouk Sahib, zei: ik heb naar de toespraken van de Jalsa geluisterd via MTA Afrika. De mensen zeggen dat de leden van de Jamaat ongelovigen zijn en dat het een terroristische organisatie is. Hun antwoord is het vers met betrekking tot Khatam an-Nabiyyin dat in vette letters op het spandoek achter het podium was geschreven. Door MTA zullen veel misvattingen over de Jamaat nu worden weggenomen, inshallah. Amir Sahib Tanzania schrijft dat een niet-Ahmadi-dame uit de regio Arusha, Chabu Sahiba, zei: dit was de eerste keer dat ik de Jalsa Salana zag. Ik heb nog nooit in mijn leven zo'n vreedzame bijeenkomst gezien. Gewoonlijk maken de mensen veel lawaai tijdens bijeenkomsten en organiseren zij verschillende amusementsprogramma's om hun belangstelling te behouden. Maar niets van dat alles was te zien tijdens deze Jalsa. In feite werd tijdens elk programma de ware leer van de islam benadrukt. Zonder twijfel is de liefde die Ahmadis voor hun Khalifa koesteren nergens anders ter wereld te vinden. Na het bekijken van het programma zei een plaatselijke leider in de stad Marwa in Kameroen: het is een uitstekende prestatie van de Jamaat dat de Jalsa Salana in zoveel verschillende talen wordt vertaald en dat de mensen hier voordeel uithalen. Ik heb ook profijt gehad van de Jalsa en ik heb mijn kennis vergroot. MTA is een zegen. Ik zal nu een kabelaansluiting installeren en er baat bij hebben om het thuis naar MTA te kijken en mijn kennis te vergroten. Zelfs niet-Ahmadis worden nu beïnvloed door MTA en profiteren van deze spirituele kennis. Dit is een weg naar vooruitgang als men spiritueel wil groeien. Ahmadis zouden ook meer aandacht aan MTA moeten besteden. De verantwoordelijke missionaris in Gabon schrijft dat een nieuwe Ahmadi zei: dit is inderdaad de Jalsa van de hele wereld waaraan wij, evenals mensen uit verschillende andere landen, deelnemen. Dit vergroot ook ons geloof. Ondanks het tijdverschil wonen mensen over de hele wereld de Jalsa bij. Dit tafereel is alleen in Ahmadiyya te vinden, omdat het voor andere moslims niet mogelijk is om dit te doen. Ali Sahib, die behoort tot een stad in de oostelijke provincie van Zambia, Lusangazi, die een nieuwe Ahmadi is en tevens het hoofd van zijn gebied, zegt:
Wij zijn van het christendom tot Ahmadiyyat toegetreden en Ahmadiyyat werd formeel opgericht in ons dorp in februari 2021. Hierna bezochten niet-Ahmadi-geleerden ons gebied meerdere malen en probeerden onze harten te vullen met verschillende soorten misvattingen en twijfels met betrekking tot Ahmadiyyat. Niemand bezocht hen zolang zij christen waren en toen zij tot Ahmadiyyat toetraden, kwamen niet-Ahmadi-geleerden naar hen toe om hun geloof te rectificeren. Hij zegt, we waren nu in staat om de Jalsa Salana UK live te zien. We zagen voor het eerst in ons leven scènes van een georganiseerde bijeenkomst, waar ondanks de omstandigheden als gevolg van de pandemie mensen in zulke grote aantallen aanwezig waren en regeringsvertegenwoordigers uit verschillende landen hun videoboodschappen stuurden. Bij de genade van Allah de Almachtige, na het bekijken van de Jalsa, zijn al onze twijfels en misvattingen weggenomen. Ahmadiyyat is niet de naam van een kleine groep, het is eerder de naam van een internationale gemeenschap. De manier waarop de Khalifa van de tijd de islamitische leer met betrekking tot de rechten van vrouwen en andere mensen belichtte, heeft ons verbaasd. Met andere woorden, dat vrouwen ook rechten hebben, want wij zouden geen belang hechten aan onze vrouwen. We zullen alles wat we hier gehoord en gezien hebben met ons meenemen en inshallah overbrengen aan de anderen, zodat ook hun geloof versterkt wordt en we zullen proberen in overeenstemming hiermee te handelen. Een nieuwe Ahmadi uit Maleisië, Rusli bin Mopasuli Sahib zegt: na het zien van de Jalsa Salana UK ben ik God de Almachtige zeer dankbaar dat ik in staat werd gesteld om mij bij de Ahmadiyya Jamaat aan te sluiten en de imam van het tijdperk te erkennen. Hoewel ik niet in het UK was, had ik de gelegenheid om de Khalifa van de tijd te zien en naar zijn toespraken te luisteren. Als ik mij niet bij de Ahmadiyya Jamaat had aangesloten, zou ik van deze zegeningen verstoken zijn gebleven. Ik beloof nu om altijd oprecht en gehoorzaam te blijven aan Khilafat. Priscilla Marlin Sahiba uit Brazilië zegt: een paar maanden geleden heb ik de eed van trouw afgelegd. Ik heb het geluk dat dit de eerste keer was dat ik de gelegenheid had om de Jalsa Salana te bekijken en ondanks mijn gebrek aan begrip van de taal heb ik zoveel geleerd. Ik dank God dat hij mij in staat heeft gesteld Ahmadiyya te aanvaarden. De verantwoordelijke missionaris van Guinea-Bissau schrijft dat 4 vrouwelijke bekeerlingen die in het afgelegen dorp Cassini wonen 8 kilometer naar hun nabijgelegen Jamaat in Masra liepen om naar de Jalsa Salana UK toespraken te luisteren. Toen zij mijn preken hoorden, zeiden zij: het is door de genade van Allah dat wij Ahmadiyyat hebben aanvaard, maar vandaag, nadat wij naar de toespraak van de Khalifa hadden geluisterd, voelden wij hoe ver wij van zo'n prachtige zegening verwijderd zijn. Vandaag is ons geloof in Ahmadiyyat 100% voltooid en we hebben nu een eed afgelegd om altijd naar de preken van de Khalifa te komen luisteren. Dus dit is hoe Allah de Almachtige veranderingen in mensen teweeg brengt. Mensen in Guyana kwamen ook bijeen om de livestream van de Jalsa te kijken. Een nieuwe bekeerling, Muzaffar QC Sahib, zegt: dit was mijn eerste Jalsa Salana. Deze ervaring was opmerkelijk, vooral toen ik met mijn Ahmadi-broeders naar de Jalsa zat te kijken en toen ik de Khalifa zag en zijn toespraak hoorde. Het was allemaal een verbazingwekkende ervaring voor mij. Ik heb nog nooit een moslimvrouw de heilige Koran zo mooi horen reciteren. Hij prees de recitatie. Vervolgens zegt hij: leden van onze Jamaat verzamelden zich op één plaats vanuit verschillende steden en dorpen om naar de Jalsa te luisteren. Dit zijn alle zegeningen van Khilafat en Ahmadiyyat die God de Almachtige aan deze gemeenschap heeft geschonken. Evenzo was het prachtig om te zien hoe de Jamaats van over de hele wereld virtueel deelnamen aan de Jalsa. Ik zag hoe de gemeenschap zoveel landen heeft bereikt waar ik niets van afwist. Bovendien heb ik gezien hoe de leden van de gemeenschap zich verenigen en samenwerken tijdens de Jalsa. Iemand die bij een bank in het UK werkt, nam verlof van zijn werk en werkte vrijwillig in de Jalsa en sliep in zijn auto. Dit alles bewijst dat de leden van de Jamaat oprecht zijn en opofferingen maken. Ik heb ook geleerd over de verschillende rechten van de verschillende toespraken. Op deze manier uitte hij zijn gevoelens. Safwan Naik Sahib, een nieuwe bekeerling in Mauritius, zegt: dit was de eerste keer dat ik deelnam aan de Jalsa via de livestream. Deze ervaring brengt me inderdaad dichter bij Khilafat. Elk woord van de Khalifa raakte mijn hart en ik ben zo blij dat ik besloten heb om lid te worden van de gemeenschap. Ik leer zoveel over de beloofde Messias van de MTA-programma's. Ashraf Zia Sahib uit Oostenrijk schrijft:
Donatella Sahiba legde aan het begin van het jaar de eed van trouw af. Ze zei, wat de Khalifa van de tijd ook zei, het zou een grote passie in mij opwekken. De tranen stroomden uit mijn ogen terwijl ik naar zijn toespraken luisterde. De islam is inderdaad een weg die leven schenkt en naar de waarheid leidt. Mijn leven is geleidelijk aan het veranderen. Ik ben Allah de Almachtige zo dankbaar dat hij mij in staat heeft gesteld om Ahmadiyya te aanvaarden. Zij is afkomstig uit Oostenrijk. Er zijn veel incidenten van mensen die zich na de Jalsa bij Ahmadiyya aansluiten. Een niet-Ahmadi Hassan Sahib uit Ivoorkust zegt: ik had de kans om alle 3 dagen van het Jalsa-programma bij te wonen. Het was buitengewoon geloofsinspirerend. Valsheid leeft niet lang en sterft haar eigen dood, terwijl de waarheid altijd blijft bestaan. In overeenstemming met dit principe is de dagelijkse vooruitgang die de Ahmadiyya moslimgemeenschap boekt op zichzelf al een getuigenis van haar waarheidsgetrouwheid. Na afloop van de Jalsa Salana waren enkele van mijn vrienden en ik in een restaurant aan het praten, toen een onbekende persoon ons hoorde en zei: als er vandaag de dag een gemeenschap is die de ware leer van de islam volgt, dan is het alleen de Ahmadiyya moslimgemeenschap. Toen hij dit zei, ging hij weg, maar bevestigde wat wij bespraken, namelijk dat de gemeenschap de ware islam volgt. Niet alleen in spraak, maar ook in praktijk. Daarna ontmoette Hassan Sahib de Muallim en zei dat hij de eed van trouw wenste af te leggen om zich bij de Ahmadiyyat aan te sluiten en dat hij zich deze waarheid niet langer wilde ontzeggen. De verantwoordelijke missionaris van Congo-Brazzaville zegt: een jamaat in Gamboma had de gelegenheid om de uitzending van alle live programma's van de 3 dagen van Jalsa Salana op tv en radio te vertonen. In dit gebied is er slechts 1 tv-station en de Jalsa-programma's bleven daarop herhaald worden. Volgens een schatting keken en luisterden 4000 mensen naar de Jalsa. 30 jamaats in de dorpen rond Gamboma namen deel aan de Jalsa via de radio. In die gebieden is er geen elektriciteit, daarom luisteren ze via de radio. Vervolgens luisterden ze naar al mijn toespraken, zoals die vertaald werden in de lokale taal Lingala. Alhamdulillah, het programma was zeer succesvol, wat onze leden en externen allemaal uiten. Tijdens alle 3 dagen waren we omringd door de Jalsa-sfeer. Er werden voedselbereidingen getroffen, zoals dat in de Jalsa gebeurt. Bij de genade van Allah tijdens de Jalsa hadden 12 mensen de eer om tot de Ahmadiyya toe te treden. De verantwoordelijke zendeling van Guinea-Bissau schrijft dat door de genade van Allah de meerderheid van de nieuwe bekeerlingen die Ahmadiyyat hebben aanvaard, regelmatig de boodschap verkondigen in hun gebieden en aan hun naaste familieleden. Vanwege de gezegende gelegenheid van Jalsa Salana UK, toen de leden werden aangespoord om de Jalsa-procedure te volgen, riepen alle nieuwe bekeerlingen hun niet-Ahmadi familieleden en vrienden op om speciaal te luisteren tijdens mijn 4 toespraken op de Jalsa. Mensen liepen of fietsten 30 kilometer en 18 kilometer om er te komen. De meerderheid van de mensen kwamen alleen luisteren naar de toespraak op de eerste dag. Maar toen zij deze toespraak van mij hoorden, veranderden zij van gedachten en bleven ze alle 3 dagen. Nadat zij op de 3e dag naar de slottoespraak hadden geluisterd, zeiden zij: uw Khalifa heeft onze harten gewonnen en de islam die hij heeft gepresenteerd is inderdaad de ware islam. Bij deze gelegenheid aanvaarden 127 mensen, zowel mannen als vrouwen, Ahmadiyyat. Ze legden allemaal de eed van trouw af. Ibrahim Sahib en Muallim in Congo zegt: een christelijke vriend Muk Nagajibi Sahib was uitgenodigd om samen met zijn vrouw de Jalsa bij te wonen en te komen kijken. Na het bijwonen van de Jalsa zei hij tegen zijn vrouw: het lijkt me dat we een dergelijke lering en leiding nergens zullen vinden. We hebben een groot deel van ons leven verspild aan het christendom. Wat we hier in deze 3 dagen hebben geleerd, zouden we niet kunnen leren als we ons hele leven in het christendom zouden blijven. Het is beter voor ons als wij ons bij hen aansluiten. Zo legden zowel man als vrouw en hun kinderen allemaal de eed van trouw af en traden toe tot de gemeenschap. De verantwoordelijke missionaris van Guinea-Bissau schrijft dat Kambajau Sahib een niet-Ahmadi vriend uit de regio Bafta, Guinea-Bissau, naar het verloop van alle 3 dagen van de Jalsa Salana UK heeft geluisterd
en ook naar mijn toespraken heeft geluisterd. Hij zei toen, de islam heeft behoefte aan zo'n leider en dit leiderschap bestaat in de vorm van de Khalifa van de Ahmadiyya Jamaat. De hele moslimwereld kan hierdoor verzameld worden. Na afloop van de Jalsa deed hij meteen de bai'at en sloot zich aan bij Ahmadiyyat. Angutani Sahib, een christen uit Congo-Brazzaville, schrijft: Ik heb nooit interesse getoond in religie omdat ik na omgang met de christenen het gevoel kreeg dat religieuze mensen niet oprecht zijn. Mijn broer was al lid van de gemeenschap en nodigde me uit om deze Jalsa bij te wonen. Op zijn verzoek was ik aanwezig en terwijl ik naar de Jalsa keek, begon ik een geleidelijke verandering in mijzelf te voelen en begon ik belangstelling voor religie te ontwikkelen. Na het beluisteren van de toespraak van de Khalifa getuigde mijn hart voor de eerste keer van de waarheid van religie. Ware religies hebben de kracht om het hart te transformeren. Voor de eerste keer in mijn leven aanvaard ik de islam Ahmadiyyat als mijn geloof. Een niet-Ahmadi vriend uit Niger was ook in staat om bij te doen na het beluisteren van de Jalsa-handelingen. Hij schrijft: Ik werd sterk beïnvloed door de Jalsa en vond eindelijk de waarheid waar ik naar op zoek was. Ik wens nu bij te doen. Muzaffar Iqbal Sahib uit Senegal schrijft dat gedurende de 3 dagen van de Jalsa al mijn toespraken live werden uitgezonden op 4 radiostations en een tv-zender in de Ambour-regio. Het resultaat was dat een radiopresentator na het beluisteren van deze toespraken Ahmadiyyat heeft aanvaard. De radiopresentator is goed opgeleid en populair onder de mensen en hij zei: Ik had veel dingen over de Jamaat gehoord, maar na het horen van de woorden van de imam van de Jamaat vandaag heb ik de waarheid ontdekt en zal ik tot de Ahmadiyyat toetreden. Diezelfde dag nam hij bai'at samen met zijn hele familie. Een lokale imam uit Marwa in Kameroen zegt: Het meest opvallende kenmerk van de Jalsa zijn de toespraken van de imam van de Jamaat. De Khalifa van de Jamaat zegt alles op basis van de Koran en de Hadith en dit had een diepe impact op mijn hart. Zeker deze gemeenschap en haar Khalifa zijn van God. Mijn hart is tevreden. Als gevolg hiervan namen hij en zijn vrienden allemaal bai'at en traden toe tot Ahmadiyyat. Bij de genade van Allah de Almachtige zijn er ook mensen onder de geleerden die oordelen met integriteit en wanneer zij de waarheid zien, accepteren zij deze. Sommige niet-Ahmadis uit Mali aanvaarden ook Ahmadiyyat na het beluisteren van de Jalsa. Voor de Jalsa hielden de lokale radiokanalen van de Jamaat vele programma's over de Jalsa en zij zonden ook dagelijkse aankondigingen en informatie over de Jalsa uit. Ze zeiden: We gaven een open uitnodiging aan iedereen om de Jalsa in het missiehuis te komen kijken. Als gevolg daarvan kwamen Ahmadis en niet-Ahmadis samen om naar de Jalsa te kijken. Op de laatste dag van de Jalsa namen 4 personen bai'at en traden toe tot Ahmadiyyat. Deze mensen zijn zeer goed opgeleid en zeiden dat zij in de stad Kai naar de radio hadden geluisterd en geïnteresseerd waren geraakt in Ahmadiyyat. Toen zij op de radio hoorden over de Jalsa, raakten zij nog meer geïntrigeerd en besloten dat zij de Jalsa moesten zien. Na het zien van de Jalsa gaven zij toe dat de vooruitgang en overwinning van de islam alleen verband houdt met Ahmadiyyat. De islam die Ahmadiyyat aan de wereld voorstelt is de ware islam. Het allerbelangrijkste is dat moslims dringend behoefte hebben aan een khalifa om hen te leiden. En in deze tijd is Khilafat opgericht door Ahmadiyyat. Ze zeiden ook dat ze standvastig zijn in hun geloof als Ahmadis en wensten het voorgeschreven maandelijkse bedrag van chanda te weten, zodat ze ook kunnen deelnemen aan de dienst van hun geloof. De emir Sahib van Mali schrijft: In de regio Kai kwamen ook niet-Ahmadis naar het missiehuis om de Jalsa te kijken. Op de 3e dag van de Jalsa, toen een documentaire over de geloofsinspirerende voorvallen van de vorige bai'ats werden vertoond, begonnen de niet-Ahmadis die behoorlijk opgeleid waren te vragen naar de voorwaarden van bai'at. Tijdens de pauze las de Muallim Sahib de voorwaarden van de bai'at voor in de lokale taal. Hierop zei de niet-Ahmadi: Dit is een samenvatting van de islam en bevat uitstekende richtlijnen voor hoe we ons dagelijks leven moeten leiden. Hij zei verder: Het is van vitaal belang dat iedereen zich hier aanhoudt. Vervolgens nam hij na de Jalsa de bai'at. Ook vanuit Ghana namen mensen deel aan de Jalsa via de livestream. De maatregelen werden genomen om de Jalsa bij te wonen op het weelderig groene terrein van Bustane Ahmed in Accra.
Ze zeiden er heerste een heel bijzondere sfeer. De mannen en vrouwen konden de Jalsa live volgen op 2 grote videoschermen. Op alle 3 dagen waren meer dan 2500 mensen aanwezig, zowel mannen als vrouwen. In de centrale moskee van Kumasi waren uitgebreide voorzieningen getroffen. Op alle 3 de dagen waren er meer dan 2000 mensen aanwezig. Er werden regelingen getroffen in 14 moskeeën in de Upper West Region om de Jalsa bij te wonen en ook in andere regio's waren soortgelijke regelingen getroffen. In Wa waren er 12 verschillende locaties en in de rest van de regio's waren er 14 locaties. En op deze manier hebben ook hier meer dan 2000 mensen samen de Jalsa-procedure bekeken. MTA was ook beschikbaar via andere tv-zenders. Naast MTA Afrika en MTA Ghana werd het verloop van de Jalsa ook uitgezonden op 3 andere tv-zenders in Ghana. Akram Ali Al-Kehlani Sahib uit Jemen zegt: vandaag, door deze Jalsa en zijn toespraken, heeft de Khalifa van de tijd in onze geest nieuw leven ingeblazen. De tranen uit onze ogen waren opgedroogd en ze zijn nu teruggekeerd en onze harten zijn zachter geworden na verhard te zijn geweest. Als de hele wereld de toespraak van de Khalifa zou horen die hij voor de vrouwen heeft gehouden en zich daaraan zou houden, dan zou onze hele samenleving 100% hervormd zijn. Ook de slottoespraak was een hoogtepunt van het hele gebeuren. Niemand kan een gelijkaardig voorbeeld vinden van een dergelijke organisatie. Elk gezicht was vrolijk en vertoonde een glimlach. Dit is de zegen van God die deze Jamaat heeft opgericht. Yamir Ali Sahib uit Jemen verklaart: de 3 dagen van Jalsa waren als Eid voor ons, waarin we de zegeningen van God de Almachtige zagen neerdalen en getuigden van de vervulling van de belofte die hij aan de beloofde Messias heeft gedaan. Dankzij de Jalsa bleef ons geloof in Khilafat met de dag toenemen, omdat we zagen hoe Allah de Almachtige steun verleent aan Khilafat Ahmadiyya. Zonder Khilafat is er niets behalve duisternis. Hoewel we niet fysiek aanwezig waren op de Jalsa, maar onze harten waren bij jullie en we ervoeren de pure en spirituele atmosfeer van de Jalsa alsof we erbij waren. Na naar u te kijken en naar uw advies te luisteren, waren onze emoties onbeschrijfelijk. Het had een diepe impact op ons hart. Ik had veel baat bij de toespraken omdat mijn aandacht gevestigd werd op veel van mijn verantwoordelijkheden en ik leerde over veel kwalen die ik beging zonder dat ik me ervan bewust was. Ik was zeer ontroerd toen ik zag hoe Ahmadis uit verschillende landen zich hadden verzameld voor de Jalsa en ik bad dat Allah de Almachtige ons snel een plaats in Jemen mag geven waar we samen kunnen zitten en kunnen deelnemen aan de Jalsa. Hamid Sahib uit Jordanië verklaart: elk jaar wonen mensen van over de hele wereld de Jalsa bij en getuigen van de waarheid van de profetie van de beloofde Messias. De Jalsa van dit jaar was uniek omdat veel Ahmadis van over de hele wereld deelnamen aan de Jalsa via het internet en MTA. Allah de Almachtige verleent zijn steun aan de Jamaat in alle omstandigheden, omdat dit een waarheidsgetrouwe Jamaat is. Ik beschouw de Jalsa van dit jaar, waarbij de Khalifa van de tijd aanwezig was, als een bijzondere spirituele ervaring of als het voorbeeld van het paradijs in deze wereld, waarbij we de vruchten ervan hebben geproefd gedurende de 3 dagen. Het lijkt alsof er een hemelse tent was opgezet in de spirituele sfeer voor de verspreiding van de islam. Mohammed Badr Sahib uit Syrië zegt: op de Jalsa zijn de Ahmadi-moslims, ondanks een verschil van achtergrond, ras en cultuur, verenigd achter hun Khalifa, onder de vlag van de Jamaat. Vervolgens zegt hij: het gezegde van Allah de Almachtige is waar gebleken, in die zin dat zelfs als men alle rijkdom in de wereld zou uitgeven, men de harten van de mensen niet zou kunnen verenigen. Het is Allah alleen die de harten van de mensen kan verenigen. Dit is een vers uit de heilige Koran. Allah heeft ons zijn genade en zegeningen geschonken. De liefde was van de gezichten van alle aanwezigen af te lezen. Men kon een gevoel van vrede en harmonie voelen. Het leek alsof wij Ahmadis ons allemaal achter onze spirituele leider bevonden, midden in een oase in de woestijn, waar de sfeer volkomen vredig en harmonieus is. Ik heb me gerealiseerd dat ik veel zwakheden heb en dat ik er heel hard naar zal moeten streven om een deugdzame verandering in mijzelf tot stand te brengen.
ik zal het hoogste niveau van gerechtigheid moeten bereiken en ik zal voorrang moeten geven aan mijn geloof boven wereldse bezigheden. Om thuis een aangename sfeer te hebben, moet men vrouwen met liefde en vriendelijkheid behandelen. Abdurrahman Sahib uit Libanon, die in Duitsland woont, zegt: ik heb de 3-daagse Jalsa bijgewoond met Jamaatleden in de Berlijnse moskee. Ik voelde de spirituele atmosfeer van de Jalsa en heb er veel baat bij gehad. Het gebrek aan spiritualiteit dat we voelden is teruggekeerd. Umar Sahib uit de westelijke Jordaan-oever Palestina zegt: het is mijn wens dat de Jalsa elke dag plaatsvindt, zodat we zoals de profeten en heiligen kunnen worden. Het was een unieke sfeer. Ik luisterde naar de Jalsa met mijn medebroeders, waar een sfeer van liefde en broederschap heerste. Rizwan Shahid Sahib uit Ivoorkust zegt: André Sahib, die de voorzitter is van de Masher Jamaat, zei dat het krachtigste aspect van de Jalsa is dat Ahmadis over de hele wereld verenigd zijn onder de vlag van Khilafat en volledige gehoorzaamheid tonen aan Khilafat. Op sommige plaatsen is het dag en op andere plaatsen is het nacht. Maar iedereen zit aandachtig te luisteren naar de toespraak van de Khalifa en hun geloof te verjongen. Ilyas Kurbatov Sahib, de nationale voorzitter van de Kirgizische Jamaat, zegt: luisterend naar de toespraak op de Jalsa kon ik mijn emoties niet bedwingen en tranen welden op in mijn ogen. Ik keek naar de Jalsa Salana op YouTube en was overweldigd toen ik de commentaren zag van mijn broeders en zusters die iedereen een voorspoedige Jalsa wenste en elkaar de vredesgroeten stuurden. Al mijn broeders en zusters behoren tot verschillende naties, bijvoorbeeld Rusland, Oekraïne, Armenië, Kazachstan, Kirgizië enzovoort. Dit tafereel raakte mijn ziel. Suleiman Sahib, een Ahmadi lid uit Niger, zegt: het was voor mij een eer om de woorden van de Khalifa live in mijn moedertaal Hausa te horen. De toevoeging van de vertaling in Hausa op MTA 5 heeft onze Jalsa enorm verbeterd. Het was alsof Jalsa en Eid voor ons tegelijk waren gekomen. De vreugde die men ervaart bij het horen van de vertaling van de Khalifa in de Hausa-taal is een luxe die alleen echt gewaardeerd kan worden door hen die Hausa kunnen verstaan. Dit was de eerste keer dat de handelingen in de Hausa-taal beschikbaar waren. Een lid van de Indonesische Jamaat, Swetunu Sahib, zegt: het bijwonen van de Jalsa en het horen van de toespraken van de huidige Khalifa heeft een nieuwe geest van liefde voor Khilafat in de harten van mijn familie bijgebracht. We zagen buitengewone voorbeelden van broederschap die nergens ter wereld te zien zijn. Ongetwijfeld is Khilafat de belichaming van liefde en vrede die geen onderscheid maakt tussen de kleur en achtergrond van alle mensen. Atif Zahid Sahib uit Australië schrijft: de live uitzending van de openingstoespraak begon om 12:55 in de nacht. Desondanks waren de mensen bijeengekomen en luisterden met volledige concentratie naar de Jalsa. Eén persoon had zijn jonge zoon meegebracht. De vrijdagpreek eindigde om 22:30 en dus zei hij tegen zijn zoon om naar huis te gaan. Maar hij antwoordde dat hij naar de toespraak wilde luisteren en hij bleef daar tot laat. De slottoespraak zou op zondag heel laat beginnen en de volgende dag was een werkdag. Daarom waren we bezorgd dat de mensen misschien niet naar de moskee zouden komen. Maar, dankzij de genade van Allah de Almachtige, verzamelden mensen zich in grote aantallen in de moskee om naar de slottoespraak te luisteren. Het aantal mensen dat naar de slottoespraak kwam, was zelfs groter dan het aantal dat naar de openingstoespraak kwam. Ibrahim Sahib, die oorspronkelijk uit Guinea-Bissau komt, maar vanwege zijn studie in Brazilië is, zegt: één ding dat voor mij opmerkelijk is en dat ik zou willen benadrukken, is de instelling van Khilafat, waaronder mensen uit verschillende naties samenkomen en naar de toespraken en handelingen van de Jalsa luisteren. Dit is een bewijs dat de Jamaat Ahmadiyya de ware vertegenwoordiging van de islam is. Indien de imam Mahdi niet was verschenen, zou er nooit zoveel harmonie onder ons zijn geweest. Nog zouden wij verenigd zijn. Ik ben zeer dankbaar dat door het verloop van de Jalsa mijn kennis sterk is toegenomen en ik ben God ook dankbaar dat ik lid ben van deze Jamaat. Atakhano Wadi Liara Sahib, ik geloof dat het Saiba is, zij zegt: het was prachtig om de oprechtheid en interesse te zien waarmee naar de toespraken werd geluisterd.
Bij het luisteren naar de preken van de Khalifa glijdt een mens in een andere wereld, die de heropleving van de islam teweeg brengt. De hele familie zat samen om naar de toespraken van de Khalifa te luisteren, vooral de toespraak tot de Lajna, waarin de rechten van de vrouw in de islam werden uitgelegd. Na naar deze toespraak te hebben geluisterd, zouden wij ons nog meer dan voorheen voor Allah de Almachtige moeten knielen, voor hoe Allah de Almachtige de rechten van ons vrouwen heeft veiliggesteld. Ze zegt dat de preken haar met emoties vulde. Byron Sahib uit Guatemala schrijft: voor mij is Jalsa Salana een bijzondere tijd en niets minder dan een wonder. Want kort voor de Jalsa liepen verschillende leden van de Guatemala Jamaat het coronavirus op. Ze werden ziek en hun gezondheid ging achteruit. Maar vandaag zijn alle leden van de Guatemala Jamaat samengekomen om naar de Jalsa te luisteren en geen enkel lid is ziek. Toen ik nog christen was, waren mijn opvattingen over wonderen heel vreemd. Nu ik tot de Ahmadiyya Jamaat ben toegetreden, begrijp ik de ware realiteit van wonderen en dat een waar wonder is als een persoon een deugdzame transformatie in zichzelf teweeg brengt. Een jaar geleden kwam ik alleen naar de moskee. Het leek onmogelijk dat mijn familie naar de moskee zou komen of de islam zou aanvaarden. Vandaag zijn mijn vrouw en kinderen, mijn moeder, een van mijn broers, mijn schoonbroer en zijn gezin allemaal met mij meegekomen. Die zitten te luisteren naar de Jalsa. Voorwaar, ik beschouw dit als een wonder. Deze persoon is een zeer oprechte en nederige Ahmadi, met een bescheiden inkomen, maar toch heeft hij een grote passie voor het verspreiden van de boodschap. Overal waar hij komt, draagt hij de boodschap uit en brengt hij op eigen kosten veel mensen naar de moskee. Ramiro Martinez, die ook uit Guatemala komt, schrijft: vandaag was een speciale dag voor mij. Toen ik het verloop van Jalsa UK op MTA zag en ook de videolinks van andere plaatsen, ben ik er nu van overtuigd dat deze internationale gemeenschap een goddelijke organisatie is. De Khalifa is inderdaad aangesteld door God, die ons adviseert over hoe moslims zich moeten gedragen in de samenleving. Ik ben dolgelukkig. Van nu af aan zal ik altijd luisteren naar de preken van de Khalifa. Deze heer heeft 35 jaar lesgegeven over de Bijbel en is lid gebleven van verschillende christelijke secten. Echter, vanwege hun interne conflicten zou hij van de ene secte naar de andere overstappen. Hij heeft Islam Ahmadiyyat aanvaard nadat hij zelf onderzoek had gedaan. Hij woont 20 kilometer van de moskee. Sinds hij Ahmadiyyat heeft aanvaard, heeft hij slechts 1 keer het vrijdaggebed gemist, omdat zijn auto defect was. Voor de rest gaat hij regelmatig naar de moskee voor het vrijdaggebed en verricht hij regelmatig de 5 dagelijkse gebeden thuis. Evelyn Benzelis uit Guatemala zegt: door deel te nemen aan de live activiteiten van de Jalsa Salana UK realiseerde ik me dat de Jamaat één gemeenschap is, waar het lijkt alsof iedereen als één is verbonden. Ik ben de Almachtige God dankbaar dat hij ons de kans heeft gegeven om deel uit te maken van deze gemeenschap. Het doet me verdriet dat een groot deel van de wereld verstoken blijft van het luisteren naar de woorden van de Khalifa. Dit is de reden dat er problemen zijn over de hele wereld en dat er oorlog is. Nu ik tot de Jamaat ben toegetreden, heb ik geleerd dat elk probleem door gebeden opgelost kan worden. Veel van mijn problemen werden opgelost door gebeden. Mijn huis dat uit elkaar viel, werd gered door de gebeden van de Khalifa. Ik weet niet met welke woorden ik de Khalifa kan bedanken. Nu ik voor de eerste keer heb deelgenomen, kan ik zeggen dat dit een jaar van groot succes en overwinning is. Hoewel we niet perfect zijn, is er een nieuwe spirituele reis begonnen. Ik zal de Jalsa elk jaar bijwonen. Isa Baba, een Ahmadi-lid uit Niger, zegt: in de vrijdagpreek hoorde ik over de gastvrijheid en hoe de imam Mahdi zijn eigen comfort zou opofferen voor het welzijn van zijn gasten. En de Khalifa presenteerde een voorbeeld van de beloofde Messias in die zin dat hij zijn eigen charpai opofferde voor het gemak van zijn gast. De hele nacht bracht hij door in moeilijkheden. Vervolgens waren we getuigen van deze sfeer van broederschap in de Jalsa. Auto's die vastzaten in de modder werden eruit getrokken door Goddam die niet bezorgd waren om zichzelf. Dit gebrek aan broederschap in de moslimwereld is misschien de reden waarom zij in de wereld vernederd en te schande gemaakt worden.
Deze oplossing voor deze kwestie is ons verteld door de Khalifa. Samad Ghori Sahib uit Albanië schrijft: een vriend van mij, Dr. Bouillard Sahib, vertelde mij dat hij de toespraken van de Khalifa en ook de andere handelingen van Jalsa Salana UK heeft bekeken. Hij zei dat in deze tijd de Jalsa Salana essentieel is voor de begeleiding van mensen. Hij zei dat de toespraken van de Khalifa in eenvoudige bewoordingen werden gegeven, maar een grote boodschap bevatten voor de huidige tijd. In deze tijd, waarin alle morele codes zijn vernietigd of worden vernietigd, zullen ervoor zorgen dat de mensen hun rechten zullen krijgen en de wereld zullen redden. De wereldse mensen beweren dat zij de mensen hun rechten zullen geven, maar zij vergeten dat deze rechten 1500 jaar geleden door de heilige profeet, vrede zij met hem, werden ingesteld, waarvan de vlag vandaag door de Ahmadiyya-gemeenschap wordt gehesen. Het aanschouwen van de scènes van Jalsa Salana en de diensten die door Humanity First in de onderontwikkelde gebieden van Afrika worden verleend, heeft een grote impact op mij gehad. Het zien van de glinsterende ogen van die kinderen onthult de waarheid en onthult de bedekking van wereldse leiders, in die zin dat hun welsprekende beloften en propaganda niets voorstellen. Deze ogen hebben de middelen van het leven nodig en water is een essentieel onderdeel van het leven, waarvan sommigen van hen voor het eerst het genot proefden. Ter gelegenheid van Jalsa Salana werden 109 boodschappen van goede wil ontvangen van prominente persoonlijkheden uit 9 andere landen dan het UK. Deze bestonden uit videoboodschappen, audioboodschappen en schriftelijke boodschappen. Behalve uit het UK kwamen er berichten uit de VS, Sierra Leone, Gambia, Senegal, Kenia, Spanje, Nederland en Duitsland. Er werden berichten ontvangen van de premier van het UK, de premier van Canada, de leider van de Labour Party in het UK, de leider van de Liberaal-Democraten in het UK, alsmede van andere politici in het UK. 8 ministers, 11 schaduwministers, 4 voormalige staatssecretarissen, de Londense politiecommissaris, 6 religieuze leiders en 13 burgemeesters. Daarnaast werden berichten ontvangen van mensen van allerlei achtergronden. MTA Afrika meldt dat dit jaar, net als voorgaande jaren, de verrichtingen van Jalsa Salana UK via MTA Afrika in het hele continent werden bekeken en beluisterd, wat we ook zojuist hebben gehoord van de indrukken van mensen over Jalsa. Bij de genade van Allah de Almachtige werden de handelingen van Jalsa Salana naast MTA Afrika ook uitgezonden op andere lokale Afrikaanse zenders. Dit jaar werden mijn toespraken onder andere in Gambia, Sierra Leone, Liberia, Ghana, Oeganda, Mali, Rwanda, Burundi, Senegal en Burkina Faso rechtstreeks uitgezonden op 14 verschillende tv-stations. Volgens een schatting hebben meer dan 55 miljoen mensen hierdoor de boodschap van de islam ontvangen. De Jalsa-gasten die uit Afrika komen en niet konden deelnemen aan de Jalsa wegens COVID-19-beperkingen, gaven ook te kennen dat zij aan de Jalsa wilden deelnemen. De Jalsa-toespraken werd voor het eerst vertaald in het Hausa, een taal die door meer dan 50 miljoen mensen in Afrika wordt gesproken. 16 verschillende Afrikaanse televisiezenders zonden nieuwssegmenten uit over de Jalsa Salana UK. Het aantal kijkers van deze zenders bedraagt meer dan 60 miljoen. Een missionaris uit Oeganda, Zaki Sahib, schrijft: voor de Jalsa waren tegenstanders van de gemeenschap begonnen met het verspreiden van propaganda tegen de Jamaat, waarbij zij zeiden dat deze mensen een andere Koran hebben enzovoort, en dus om niet naar de procedure te kijken. Toen de mensen de advertentie voor de Jalsa te zien kregen, zodat zij zich konden aansluiten, begonnen de tegenstanders erop aan te dringen dat zij niet naar de Jalsa moesten luisteren en zeiden dat deze mensen hun eigen versie van de Koran hebben. Als gevolg van deze propaganda werd een groot deel van de aandacht van de Oegandese bevolking in feite op de Jalsa Salana gericht. Dit had precies het tegenovergestelde effect van wat de bedoeling was en veel niet-Ahmadis gaven te kennen dat deze propaganda hen juist nieuwsgierig had gemaakt en dat na het bekijken en beluisteren van de programma's hun mening over de Jamaat was veranderd. Ze zeiden dat ze hebben beseft dat de Ahmadis in dezelfde Koran geloven als zij. In feite houden zij zelfs meer van de Koran dan zij. Een katholieke vriend in Oeganda schrijft: ik zag de reclame voor de Jalsa op het nationale televisienetwerk van Oeganda, waarin werd uitgelegd
dat er een of andere islamitische conferentie plaatsvindt in het UK. Toen ik dit zag, dacht ik, laat ik eens kijken wat voor conferentie dit is. En toen ik zaterdag de televisie aanzette om te kijken, zag ik een man met de witte tulband een toespraak houden. Ik begon naar de preek te luisteren en kon niet meer opstaan van voor de tv. Uiteindelijk heb ik de hele toespraak van begin tot eind beluisterd. De leer over de vrouw die de islam geeft is nergens anders te vinden. En ik heb nog nooit iemand anders gezien die op deze manier zijn stem verheft voor de rechten van de vrouw. Deze persoon belde onmiddellijk op het scherm vermelde contactnummer en zei dat hij een script wenste te ontvangen van de toespraak die tijdens de vrouwensessie gehouden werd. En dus zal hem een kopie worden toegestuurd, inshallah. Een niet-Ahmadi vriend genaamd Abdullah Koi Sahib uit Liberia verklaart: mijn bedoeling om de Jalsa Salana te bekijken was om het verschil tussen Ahmadi-moslims en andere moslims vast te stellen. En zodat het voor mij duidelijk wordt of de beweringen van de niet-Ahmadi ulama waar zijn of niet. Na het bekijken van de Jalsa is het mij overduidelijk geworden dat alles wat zij tegen deze gemeenschap zeggen slechts negatieve propaganda is. Het zijn allemaal leugens. In werkelijkheid wordt via Jamaat Ahmadiyya de ware boodschap van de islam over de hele wereld verspreid. En ik beschouw het als mijn persoonlijke verantwoordelijkheid om anderen over deze realiteit te informeren. Dat het alleen de Jamaat Ahmadiyya is die de boodschap van de islam werkelijk overbrengt. Een niet-Ahmadi vriend in Liberia zei hetzelfde. Hij zegt dat hij op de Jalsa heeft afgestemd om religieuze tolerantie te bevorderen. Toen ik het Koranvers las dat op de achtergrond van het podium was geschreven, was ik verbaasd, omdat niet-Ahmadi ulama verspreidden dat Ahmadis de heilige profeet, vrede zij met hem, niet als het zegel der profeten beschouwen en hem ook niet respecteren. Maar in tegenstelling tot dit verspreidden Ahmadis juist de liefde van de heilige profeet, vrede zij met hem, over de hele wereld. En de manier waarop de Khalifa van Ahmadis herhaaldelijk de leringen van de heilige Koran benadrukte en de heilige profeet, vrede zij met hem, steeds weer noemde in zijn toespraak, is zelf een afdoend bewijs van hun liefde voor de heilige profeet, vrede zij met hem. Deze verslagen kwamen tussen dit verslag, maar in ieder geval bij de genade van Allah de Almachtige was er ook verslaggeving van de Jalsa Salana via de pers en media. BBC bracht er verslag over uit op haar regionale zender. BBC South bracht er ook verslag over uit. Zij zonden ook een documentaire uit en BBC World zond een verslag uit. Een zender die in meer dan 200 landen wordt bekeken. Daarnaast besteedde ook BBC National News aandacht aan deze reportage, die ook nog een paar keer werd herhaald. De afdeling pers en media meldt dat het moeilijk is het exacte bereik van deze berichtgeving te bepalen, maar volgens een schatting bedroeg het totale bereik ongeveer 52 miljoen kijkers. 40 websites besteden aandacht aan de Jalsa Salana met een gezamenlijk kijkerspubliek van 27 miljoen. 20 kranten en publicaties publiceerden artikelen enzovoort over de Jalsa, met een gezamenlijk lezerspubliek van 735.000. 16 radioprogramma's zonden informatie over de Jalsa uit, waarmee ongeveer 16 miljoen luisteraars werden bereikt. Ook 12 televisiezenders brachten verslag uit met een collectief bereik tot 2,1 miljoen mensen. Naast al deze media werd de boodschap van de Jalsa ook via sociale media aan 6,3 miljoen mensen overgebracht. In Dhaka schrijft Amir Sahib van Bangladesh dat in de centrale moskee van Dhaka, Narayanganj, Bahmanbaria en Chittagong werd meegedaan via een livestream. Zij zeggen dat volgens het verslag meer dan 800 niet-Ahmadi gasten aan de werkzaamheden hebben deelgenomen en ervan hebben geprofiteerd. Vervolgens, zo zeggen zij, hebben 10 Bengaalse online nieuwskanalen en portalen segmenten over de Jalsa met foto's gepubliceerd. Daarvan zijn er 3 zeer bekend en gerenommeerd. Volgens een zeer voorzichtige schatting bedroeg het gezamenlijke bereik van de boodschap via online kranten en portaalsites ten minste 5,4 miljoen mensen. Dan is er nog het bereik dat via MTA Internationaal werd bereikt. Meer dan 15 miljoen mensen bezochten het via hun YouTube-kanaal. Op YouTube werd ongeveer 500.000 uur aan MTA-verslaggeving over de Jalsa bekeken. Op Instagram bezochten 35.000 mensen de MTA-pagina, waarmee 1,97 miljoen mensen werden bereikt. Op Twitter zagen meer dan 100.000 mensen de Jalsa-feed,
met meer dan 35.000 likes en retweets. 550.000 mensen bekeken het bericht ook via Facebook. Ook de eigen website van MTA werd 100.000 keer bekeken. Meer dan 200.000 mensen luisterden ook naar de procedure via MTA On Demand. Dus dit waren slechts enkele korte aspecten en zelfs dan duurde het nog even. Mogen Allah de Almachtige blijvende zegeningen schenken als resultaat van deze jalsa. Mogen de harten van zuivere zielen steeds meer geneigd raken tot Ahmadiyyat, de ware islam, en mogen Allah de leden van de Jamaat en alle oprechte zielen beschermen tegen het kwaad van deze zogenaamde ulama. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر